Ja, doet het, ja. Ook de thuisluisteraars, we gaan samen zingen en u mag rustig meedoen thuis. Niemand hoort het, maar u kan wel lekker meedoen dan. We gaan zingen 104. Mezelf in perspectief.
zingen nu het lied 111. Wat een volle zaal. Goedemorgen allemaal. Wat goed dat u er bent. En wat goed als u thuis bent ingeschakeld dat u er ook bent. En of dat nou op zondagmorgen is of dinsdagmiddag om 4 uur. Het maakt ons niet uit. We willen ons graag verbonden voelen met u allemaal. Ik zal me even voorstellen. De naam is Tim Kroes en ik kom uit deze gemeenschap Amsterdam Slotervaart. In het dagelijks leven heb ik 25 kinderen voor mijn neus van groep 6. Dat is mijn werk. En ja, we willen er gewoon een goede morgen van maken. Ik mag samen zijn met... Mijn naam is Lilian Diem. En wij zijn vanmorgen, het was eigenlijk midden in de nacht, zo voelde het nog, uit Leerdam gekomen. Het was nog donker, maar we hadden wind mee, gelukkig. Ik ga naar de dienst in Nieuwegein. En ergens in april of zo vroeg Michel Post: zou jij 10 december 2023 de landelijke dienst willen doen? Ik denk, dat is nog oneindig ver weg. En een soort vlaag van verstandsverbijstering heb ik ja gezegd. Maar nu is het zover. Het is nu 10/12/23. Wij zijn hier, u bent daar thuis. Of wat jij ook zei, Tim, op dit moment of op een later moment. Laten we het goed hebben met elkaar. Daar hebben wij ons voor ingespannen. Ja. Een moment om even, ik noem dat altijd, met jezelf op schoot te gaan. Na te denken over de betekenis van je leven. En dat hoeft helemaal niet hoogdravend te zijn. Maar gewoon in een sfeer komen dat je weer even over je mens zijn nadenkt. En dat in de gezamenlijkheid, ook thuis of hier, dat is eigenlijk waar we ons voor hebben voorbereid en wat onze bede is. Ja, zo doen, ja? Heel goed, ja. Dan zou ik zeggen, neemt u plaats. Ja, zeker. Doe ik het ook. Ja. Ja. Nou, Tim vertelde dat hij in het onderwijs zit. Ik zit in het voortgezet onderwijs, dus ik dacht wel een beetje in het begin, misschien wordt het wel too much. Maar ik geef geen les in hoe het leven te leven. Dus we willen geen beschouwing, maar ik wil een stukje van mezelf laten zien, mijn voorbeelden gebruiken, maar dat u ook in de gelegenheid bent om over uw eigen leven te mijmeren en eventueel besluiten te nemen. Meer wil ik niet. Het is kerst, bijna. We zijn in voorbereiding, de kerstboom staat hier ook. Misschien heeft u hem thuis ook al opstaan. In de weekbrief wordt het thema van de kerstwijding genoemd. En dat thema, dat is geliefd, bevrijd, verbonden. En Tim en ik hebben in onze voorbereiding die 3 thema's eigenlijk eens op de hand genomen. Het wonderlijke is dat je tijdens het voorbereiden ontdekt dat ze met elkaar te maken hebben.
dat het een bijna niet zonder het ander kan. En ik dacht na over het thema verbondenheid. De afgelopen weken zag ik in verband met de situatie verschillende sollicitatiebrieven en cv's. En het leek wel alsof iedereen schreef dat hij een verbinder was. Dat is kennelijk een hip woord tegenwoordig, ik weet het niet. Als ik naar het journaal kijk, denk ik de realiteit is heel anders. Want waar zijn die verbinders dan? Maar het gevoel van verbondenheid, we hebben het er vaak over, maar het voelt soms niet zo. Ik weet niet of u dat ook herkent. Als ik naar het nieuws kijk of de wereld om me heen zie, dan voelt het soms niet verbonden. Voel ik me er trouwens ook niet verbonden mee. Ik ben in 2009 gescheiden. En het gekke was, ik scheidde op dat moment niet alleen van mijn toenmalige partner, had ik het gevoel. Maar ik scheidde eigenlijk van jullie allemaal, zal ik maar zeggen. Ik voelde me op bepaalde momenten nergens meer bij horen. Misschien kent u dat gevoel ook wel. Dan ben je niet alleen gescheiden, maar je ook een beetje afgescheiden. Ik weet nog wel eens, dan kwam ik uit de dienst in Nieuwegein. En dan stond ik bij het stoplicht na de dienst. En dan stonden er nog broeders en zusters naast mij bij het stoplicht. En die waren zo gelukkig. Ze hadden ook zulke leuke kinderen. Heel erg samen en compleet. Nou, dan zat ik wel eens stiekem te janken hoor, op de A2. En we hebben het in de dienst vaak over dat je je deel voelt van de schepping. Nou, weet u, bij een zonsopgang op Bali heb ik daar echt geen moeite mee. En u kent vast ook wel die momenten dat je op een zwoele zomeravond in augustus voor je tent naar het firmament zit te kijken. Ik voel me totaal deel van de schepping en van alle mensen omheen. No problem. Maar op een druilerige dinsdag in november, tijdens een veel te lange vergadering met weer die irritante collega die zichzelf nogal goed vindt, me dan deel voelen van de schepping. Of zaterdagnacht, als er nog pubers thuis moeten komen. Je dan verbonden voelen met de schepping en met de mensen daaromheen. Dat is levenskunst, denk ik. Wij zijn apostolisch en wij noemen onszelf een religieus-humanistische beweging. Die 3 woorden spreken me aan. Religieus, want ik wil dat het ook over God gaat. Het moet ook over mensen gaan, over u, over jou, over mij. En ik hou ook van beweging. Die 3 dingen die passen me als een jas. Als ik het gevoel van verbondenheid kwijt ben, en dat lukt natuurlijk wel eens, of dat gebeurt wel eens, dan moet ik in beweging komen, dan wil ik in beweging komen om het weer terug te vinden. Als ik vroeger wel eens iets kwijt was, en ik vroeg aan mijn moeder, heb je dat of dat gezien? Dan zei ze, waar heb je het voor het laatst gehad? Vond ik een vreselijk irritante opmerking. Als ik dat namelijk wist, was ik het niet kwijt. Dus als ik mijn gevoel van verbondenheid met mijn medemens of met het leven kwijt ben, dan moet ik in beweging komen om het weer te vinden. Waar heb ik het voor het laatst gehad? En toen ik daarover na zat te denken, moest ik denken aan een jeugddienst, lang geleden, misschien leeftijdsgenoten kunnen zich die jeugddienst ook nog herinneren, was met Frans Lefèvre. Ik was in die periode, licht opstandig ten aanzien van mijn geloof en eigenlijk ten aanzien van alles. En toen zei broeder Lefèvre, je kunt wel zeggen, ik heb niet zoveel met God, maar weet je, God heeft wat met jou. En als ik het wel eens kwijt ben, dat gevoel, dan denk ik aan zijn woorden. Dat is zo'n ankerpunt. Waar heb je het voor het laatst gehad? Daar had ik het. Hij kwam binnen als een dreun. God heeft wat met jou. Zelfs met mij. Ja. En misschien heeft u ook van die plaatsen. Of van die momenten. Of van die mensen. Of een lied waarin je het weer terugvindt. Ik heb een lied gevonden wat mij heel erg helpt om in dat gebied te komen. Dat is lied 65, meen ik. Ja, Vredesperspectief. Daar gaan we nu naar luisteren.
is mijn lied van de verbondenheid. Dat is mijn volkslied. Op 30 juli 1939 werd er hier niet zo heel ver vandaan in de Palestrinastraat, misschien kennen jullie dat wel, als Amsterdammers, werd een klein jongetje geboren. Het was een roerige tijd, een angstige tijd, vergelijkbaar met nu. En dat kleine jongetje, dat was eigenlijk niet gewenst. Zijn moeder wilde hem niet. Wie zijn vader was, wisten ze eigenlijk ook niet precies. Dat konden de verschillende zijn. Geen van die mannen heeft hem ooit erkend. Dat was het begin van zijn leven. Hier ergens zijn kleine voetstapjes. Op 4 oktober 1941 werd er in een piepklein huisje in Koudekerk aan de Rijn een meisje geboren. Als nummer 8 van de 9, midden in de oorlog. Geen geboortekaartje. Ze zei later wel eens tegen mij, met nummer 8 van de 9 waren ze niet zo blij meer. Dat waren mijn vader en moeder. Dat was hun start. Het volgende thema is geliefd. Hoe cruciaal is het waar je wieg heeft gestaan, onder welke omstandigheden je geboren bent. Als ik aan mijn jeugd denk en ik denk aan de dienst, alle liedjes gingen erover dat ik goed was zoals ik was. Ik ben wie ik ben uit de oerbron ontstaan. Zoals jij is er maar één. En dan dat kleine jongetje in de Palestrinastraat. Dat meisje in Koudekerk aan de Rijn. Het heeft hun hele leven als een, nou niet als een rode draad, maar als een zwarte draad door hen heen gesijpeld. Gelukkig vonden ze elkaar. Ze hadden elkaar lief. Ze achten elkaar hoog. Ze brachten elkaar in het licht, zou ik bijna zeggen. Mijn moeder had er een soort tweede natuur van gemaakt om onzichtbaar te zijn. Om onder de radar te blijven. Niet tot last te zijn. Nooit tot last zijn. In 1965 trouwden mijn vader en moeder. En in 1969 werd ik geboren. Willen jullie even heel snel uitrekenen hoe oud ik ben? Dat kan. Ik was een jaar of 18 en wij konden thuis echt goed praten met elkaar. Ook wel eens een beetje... Ik wist ook precies hoe ik mijn ouders op de kast moest krijgen. Missie geslaagd. En toen ik een jaar of 18 was, 17 kan ook, zo'n periode dat je denkt van, ja, wat stel ik eigenlijk voor? En ik vind leven soms ook gedoe. Ja, of als ik kijk wat het me oplevert, dan denk ik, wat een gedoe. Nou, dat dacht ik toen ook. En ook wel twijfel aan mezelf over mijn impact op de mensheid. Ineens kom je erachter dat dat minimaal is. En daar kon ik mijn moeder echt flink mee stangen, zeg maar. Want ja, zij hadden mij natuurlijk opgevoed met dat ik helemaal goed was zoals ik ben. En toen zei ik op een gegeven moment tegen haar, maar mam, wat heeft het dan eigenlijk voor zin dat ik besta? En toen zei ze, ach meid, zegt ze, het is zo belangrijk dat jij er bent, want van jou was er nog niet één in de schepping. Dat was ook weer zo'n bominslag. Dit was ook weer zo'n bominslag. Je hebt niet zoveel met God. God heeft wat met jou. En van jou was er nog niet één in de schepping. Van u trouwens ook niet. En van u thuis ook niet. Dat is een geweldige gedachte eigenlijk. Soms denk ik ook, dat is maar goed dat er maar één is, maar... Ja. Dus diezelfde moeder met dat rottige begin, met dat niet gewenste gevoel en onder de radar blijven, die zorgt er nog steeds voor dat ik me soms als een anker vastklamp aan die woorden. Dat ik me weer geliefd voel en dat ik daarmee ook van andere mensen kan houden. Zoals dat vredesperspectief waarover gezongen werd. Je moet bewegen naar de plaats waar je het laatst had. Denkt u maar eens na over wat die plek voor u is, of wie de persoon is. Een van de mensen die me daar ook bij helpt, en misschien heeft u het al 1 miljoen keer gehoord, nou dan moet u maar even uw oren dicht doen, maar is Nelson Mandela in 1994.
Soms moet je dingen ook heel vaak horen om het bij je binnen te laten komen. Onze diepste angst is niet dat we onmachtig zouden zijn. Onze diepste angst is juist onze niet te meten kracht. Niet de duisternis, maar het licht in ons is wat we het meeste vrezen. We vragen onszelf af, wie ben ik om mezelf briljant, schitterend, begaafd of geweldig te achten? Maar waarom zou je het niet zijn? Je bent een kind van God. Je dient de wereld niet door jezelf klein te houden. Er wordt geen licht verspreid als de mensen om je heen hun zekerheid ontlenen aan jouw kleinheid. We zijn bestemd om te stralen, shinen noemen ze dat tegenwoordig, geloof ik. Zoals kinderen dat doen. We zijn geboren om de glorie Gods die in ons is te openbaren. Die glorie is niet slechts in enkelen, maar in ieder mens aanwezig. En als we ons licht laten schijnen, schept dat voor anderen de mogelijkheid hetzelfde te doen. Als we van onze diepste angst bevrijd zijn, zal alleen al onze nabijheid anderen bevrijden. Dan gaan we nu graag luisteren naar lied 15, Heilzame Stilte. En dan ga ik aan Tim vragen of jij... Dank u wel. U zingt over nieuwe geestkracht. En dat is iets, daar moet je soms flink naar zoeken. Het is niet, je draait een kraantje open van, nou geef me maar een glaasje geestkracht. Zo werkt het niet. Nee. Ik heb hier mijn geboortekaartje. Het is een kopie ervan. Ja, zo klein waren ze in die tijd. En er staat boven: met grote vreugde geven wij u kennis van de geboorte van onze zoon. Nou, dat was ik. En
ja, mijn vader en moeder waren blij met mij. En toen ik een paar dagen oud was, heeft mijn vader me, meestal op mijn verjaardag, vertelde hij dat altijd. Dan zei hij, jij lag in mijn armen. En je lag me aan te kijken met die grote blauwe ogen van je. En toen heb ik tegen je gezegd, je bent goed zoals je bent. En je mag worden wat je wil. En hij zei, ja, je was zo klein. Jij besefte gewoon niet wat ik zei. Hij zei, maar ik heb het vooral tegen mezelf gezegd. Want hij zegt, ik realiseerde mij op dat moment dat er ook momenten waren dat ik je wel achter de behang kan plakken. Die waren er. Hij zegt, en als ik dan weer eens dacht, en nou, oh nee, ik heb dat gezegd. Nou, ik groeide op. Ik ging naar de lagere school, zoals het toen nog heette. En ik was zo'n kind, weet je, je legt een keer wat uit en dan kon ik het meestal wel. En nu denk ik, nou, dat is die ideale leerling. Ja, op dat gebied wel. Op ander gebied had ik een grote vriendin, Sandra heette zij. En met Sandra samen waren wij een beetje de dorpsgek van de klas. Maar we konden het heel goed met elkaar vinden. En toen ik naar de brugklas ging, toen ontdekte ik, hé, ik ben eigenlijk nu niet één van iedereen. Hier is een pikorde. En ik sta onderaan. Dat is geen leuke ontdekking. En wat kun je eraan doen? Goed, ik had Sandra wel en die nam het er af en toe voor me op. En dan deelde ze hier en daar weer eens een paar flinke klappen uit. Ze was niet bang. Maar als je op een gegeven moment te horen krijgt van, nou, je stelt niks voor, je bent stom, je deugt niet. En je kijkt in de spiegel en je ziet daar een puber met een bril met -7 en een beugel. En een huid waar ik van alles en nog wat op smeerde om vooral maar op die leuke jongens en meisjes van de reclame te lijken, dan ga je dat geloven. Als het maar vaak genoeg tegen je gezegd wordt, dan ga je echt denken, wat stel ik nou voor? En dan is het op een gegeven moment zo erg, als je in de tram stapt en je loopt naar voren en er wordt gelachen, dan denk je, oh, dat zal wel om mij zijn. Dan ga je willen dat die boze wereld, want zo zag ik dat, die wereld moet veranderen. Nou, dan kun je wachten tot je naar ons weegt, die verandert niet hoor. Echt niet. Nou was het ook zo dat ik in die tijd naar de dienst ging in Amsterdam 1 op de Overtoom. Nu kent het gebouw waarschijnlijk wel, maar dat was in Amsterdam Oud-West. En dat gebouw stond midden in een huizenblok. En als je daar naartoe wilde, moest je door de poort. Dan kwam je op een binnenplaats en daar was dan het gebouw. En dan had ik als kind altijd, en later ook, het gevoel van, ik ga nu door die poort en daar is het goed. Ik laat alles achter me. Het was daar liefdevol. Ik wil niet zeggen dat ze altijd lief waren, want ik ben ook wel eens van kinderkoor gestuurd hoor. Hè, broeder de Ruiter, weet u nog? Maar ik had het idee, daar mag ik zijn wie ik ben. Dat zeggen die mensen, maar dat is ook zo. Dan moet je oppassen dat je niet in 2 verschillende werelden terechtkomt. Want dat is ook niet goed. Daar is het zo en daar is het zo. Je zit gevangen in die situatie. Je bevindt je in omstandigheden waar je niet in wil zitten. Ja, wat doe je dan? Dan moet je, ik gebruik het woord moeten eigenlijk liever niet hier, maar ik moest veranderen. Het moest vanuit mij komen. Ik kan de boze buitenwereld niet veranderen, dan zal ik mezelf moeten veranderen om mij daar een plek in te vechten. Letterlijk soms. Dus ik ging van de MAVO naar de HAVO, toen dacht ik, dit is mijn kans. Andere locatie, 4 HAVO. Nou, dat is een zootje, daar zit van alles door elkaar. Bijna niemand kent elkaar daar. Ik fietste regelmatig langs een kapsalon. En daar hingen dan van die mooie foto's van die snelle jongens, dat ik dacht, zo wil ik er ook uitzien. Dus ik ben op een gegeven moment gewoon daar naar binnen gegaan. En toen wees ik een plaatje aan van, nou, zo wil ik mijn haar hebben. Met zo'n grote lok, weet je wel, echt jaren 80, ja. En toen zei die kapster, ja, kom over 4 weken maar terug, het moet nog even groeien. Maar ondertussen dacht ik, ja, wacht even. Ik ga vast, dus ik heb staan prutsen voor die spiegel, joh, dat wil je niet weten. Om er toch maar zo uit te zien. En ik wilde lenzen. En dat vonden mijn vader en moeder niks, want die zeiden, die ben je binnen de kortste keren ben je ze kwijt. Dan neem ik wel een krantenwijk. Dus elke morgen stond ik om 4:15 op, om de Volkskrant en de Trouw rond te brengen. Dat mijn vader zei, hij wil het echt wel graag, hè. We gaan hem sponsoren.
En ik kwam op de HAVO en ik voelde me een stuk zekerder ook. En ik dacht, en nou is het afgelopen, ik pik het niet meer. En dan werkt dat. De situatie, zei ik al, die kon ik niet veranderen. Ik kon wel mezelf veranderen. Hè? En wat ik nou eigenlijk bedoel te zeggen is, je bent goed zoals je bent. Je zei het al, je bent goed zoals je bent. Dat moet je soms heel vaak tegen jezelf zeggen. Misschien wel 100 keer. En dan, sluit ik aan bij de laatste zin van de weekbrief, het mag beginnen met die eerste stap. En dat is er één. Om jezelf te bevrijden. Amen. Dan moet ik even kijken. Ja, en je zei het ook al, als je je bevrijd wil voelen, je wil dat er van jou gehouden wordt, moet je ook van jezelf houden. Dan kun je de stap maken naar anderen, de verbinding maken. Dat kun je doen als je 80 bent, maar dat kun je ook doen als je, een jaar of 5. En er is een heel mooi filmpje over. Alsjeblieft. Do you know what love is? I do. About helping people Yeah. and being kind. Okay. I like that. Who do you love? I love my friend Ray because he's so nice to me. When do you feel loved? When someone hugs me and when I'm not lonely. When you're not lonely and someone hugs you? And when I hug myself. You hug yourself? Do you think it's important to hug yourself? Yeah. You know that hugging yourself is helpful? Yeah, but not helpful, but it makes me feel relaxed. Makes you feel relaxed. Can you show me how you hug yourself? That's what we call self-love, right? Yeah. That's important, right? We have to love ourselves. Dan ben je zo klein, hè? En dan kan je dat. Ja. Ik wil de weekbrief voorlezen. En er staat boven, een universeel verlangen. Geliefd mens. We schrijven oprecht, geliefd mens, vanuit ons hart om deze brief aan u, aan jou te adresseren. Dat is niet vanzelfsprekend in een wereld waarin geliefd vaak een synoniem is voor succesvol zijn, scoren, jezelf profileren of winnen. Een wereld waarin het eigen maakbare succes de norm is geworden, terwijl mensen hierop maar beperkt invloed hebben. Denk bijvoorbeeld aan jongeren die moeilijk aan een woning kunnen komen. De gezondheidszorg die niet zomaar meer beschikbaar is voor iedereen. En de nog steeds groeiende armoede in ons land. De realiteit van het leven inspireerde ons bij het samenstellen van de verhalen van de kerstwijding. De gekozen thema's, geliefd, bevrijd en verbonden, konden we pas echt doorvoelen toen we er iets tegenover stelden. Wat als je niet geliefd bent? Wat als je gevangen bent in een situatie waarop je geen invloed hebt? Wat als geliefden om je heen wegvallen? De hoofdpersonen Tobias, Natalia en José laten zien dat een leven in liefde niet vanzelfsprekend is. Soms weer barstig. Maar ze laten ook zien dat het daarbij niet hoeft te blijven. Hun verhalen zijn tijdloos en zouden zomaar die van ons kunnen zijn. Ze gaan over onrecht en onmacht. Over de omstandigheden waarin je je bevindt. Tegelijkertijd gaan ze over hoop en vertrouwen. Over anders kijken. Over ontdekken wat nou mogelijk is. Over wat ik kan doen op deze plaats. Op dit moment. We hoeven niet altijd alles goed te doen. Of ons met grootse ambities verantwoordelijk te voelen voor de hele beweging in de samenleving. De welbekende eigen vierkante meter biedt hoop en perspectief. Think big, act small is een aantrekkelijk uitgangspunt. Dromen mag zeker, maar klein beginnen ook. Delen begint altijd met een eerste stap. Het helpt als ik steeds wil geloven in nieuwe kansen elke dag
Of, zoals in het voorwoord van de kerstwijding staat, om vragen van een andere kant, nieuw, met minder onrust of met milde ogen te belichten. Vragen waarbij het antwoord nog best even mag wachten. En misschien, soms onverwacht, is een ander ineens in staat om jouw vragen te begrijpen. Of jij die van de ander. Een wisseling van perspectief. De mensen om je heen eens verrassen met een waarom-vraag, als het eigen oordeel eigenlijk al aanklopt. Wat zou het je opleveren? Het zijn stappen naar mezelf, naar van binnen, naar wie ik graag wil zijn. Kan ik, na 50 weekbrieven met deze aanhef, hardop tegen mezelf zeggen, ik ben geliefd? Of is het makkelijker om een ander lief te hebben? Wat nou als ik wil geloven dat ik geliefd ben? Niet om wat ik deze dag doe of laat, maar om wie ik ben. Stel dat meer mensen zich bevrijden van schroom en twijfels en zich geliefd weten door de ander, door zichzelf, door het leven. Wat een kracht zou er vrijkomen. Bij alles wat zich in de wereld en in onszelf afspeelt, vreugde en verdriet, inspiratie en onmacht, perspectief en tegenslag, willen we blijven geloven in de liefde en zijn we dankbaar met wat ons is gegeven. Ons verlangen, een universeel verlangen naar licht, warmte en vrede, inspireert ons om bewust te zijn van onze mogelijkheden zelf licht en liefde te brengen. Het mag beginnen met die eerste stap. Wij wensen u een mooie, inspirerende kerstwijding toe. Met onze hartelijke groet, Renier Deemeijer, Judith de Vries en Naomi Zieren. Amen. Nieuwe kansen, elke dag. Dat is een heel mooi antwoord. Alsjeblieft. Nou, het stof is er ook weer uit de pijpen. Dank u wel. Ja, nu bent u weer gaan zitten, maar ik wil graag het gebed voor de rondgang uitspreken. God, bron van zijn. En dan noem ik God, omdat ik wil proberen toch dat wat eigenlijk niet te benoemen is, een naam te geven. Dat, ja, wat mij overstijgt en dat wat ik in de hele schepping elke dag weer terugvind. Daar wil ik graag verbonden mee zijn.
wat ook bij die schepping hoort, dat is mijn naaste. Die maakt het er niet altijd naar. En toch wil ik ook daarmee verbonden zijn, want ik wil een liefdevol mens zijn. En om dat te kunnen zijn, wil ik verbinding maken met de liefde in mijn hart. Want van daaruit leven, dan kan ik een liefhebbend mens zijn. En ik ga straks aan de rondgang en dan wil ik mij weer vastleggen in het feit dat ik een liefdevol mens wil zijn. En daar wordt er weer het mooie van. Dat is niet naïef, dat is gewoon hartstikke nodig. Amen. Neemt u plaats. Even kijken. Ja. Ja, en altijd, als ik zo met de schaal mag staan, dan moet ik aan een oud leerling van me denken. Ik had hem in groep 5, hij is al 14 of 15. En zijn vader werkte bij de KLM. En zijn opa en oma woonden in Portugal. En dan zei hij wel eens, nou, ik ga het weekend weer naar opa en oma. Ja, dat kan als je vader bij de KLM werkt. En toen zei hij een keer, ja, ik zeg, goh, wat leuk, ga je weer naar ze toe? Ja, maar dan moet ik naar de kerk en dat vind ik niet leuk. Ik zeg, oh, moet je dan lang stilzitten? Nee, zegt hij, maar dan gaan ze allemaal lopen en dan moet je een droge cracker opeten. Als ik hier nou sta, dan denk ik, het is voor mij meer dan dat. Nou dacht ik er ook niet zo over na toen ik 8 was. Dan was het van, nou, ik mag weer even lopen. Maar ik heb net uitgesproken dat ik een liefdevol mens wil zijn. En dat kun je wel zeggen, nou oké, dat spreken we af en je gaat naar huis. Maar dit is nog een extraatje. Jullie zijn er getuigen van dat ik dat uitspreek, dat ik dat op deze manier vastleg. En dan mag je me eraan houden ook. Dus mijn voornemen om een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Amen. Hij is niet droog trouwens. Uw voornemen een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Amen. Uw voornemen een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Amen. Uw voornemen een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Amen. Uw voornemen een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Amen. Uw voornemen een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Amen. Uw voornemen een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Amen. Mag ik deze nu geven? Nee. Ik zou het belangrijkste vergeten. Ook uw voornemen thuis om een liefdevol mens te zijn, wordt in deze rondgang meegenomen. Amen. Ja. Mag ik eerst nu geven? Een kleine huishoudelijke mededeling om te voorkomen dat de rondgang een soort mierenhoop wordt. Deze 2 delen gaan eerst en u krijgt daar een seintje als dat vak aan de beurt is. Ja. U bent van harte welkom. Ja, zo.
Oh ja.
Dank u wel. Moed is luisteren naar je hart, terwijl je hoofd uitroept dat er wel 1000 redenen zijn waarom je stoppen moet. Moed is verder dan je schaduw en reiken naar het licht. Moed is springen in het diepe met je ogen stevig dicht. Moed gaat verder op de weg waar anderen afhaken. Moed is hoopvol, positief en durft dromen waar te maken. Moed is als een diepe zucht, de drijfkracht van de geest. Moed is zoveel sterker dan het lijden dat je vreest. Moed is dichter bij het doel en zelf je koers bepalen. Moed is varen op gevoel en angst in lef vertalen. Ja. Wilt u met ons afsluiten? Ja, dat wil ik. Ik wil met mijn ogen open allereerst ook iedereen die aan de voorkant en aan de achterkant voor deze bijeenkomst gezorgd heeft. Bloemen, koffie, geluid, al heel erg bedanken. Dat helpt allemaal mee, zeg maar. Ja, zeker. En dan zou ik nu graag een gebed uit willen spreken als afsluiting van de dienst. Ja. Ik sluit mijn ogen en richt mijn concentratie en mijn aandacht om de juiste woorden te vinden voor hetgeen we vanmorgen met elkaar beleefd hebben. Ook al ziet de wereld er soms verwarrend en chaotisch uit, vanmorgen is mijn geloof weer versterkt dat de goede mensen altijd met meer zijn. Ik heb zo, wat de zangers net zongen, we willen liefdevolle mensen zijn, onze zielsaanbidding in een rondgang, de besluiten die er ongetwijfeld ook bij de broeders, zusters en jonge mensen thuis genomen zijn. Daar gaat kracht van uit. Het gedicht wat Tim voorlas over moed, laten we maar moedige mensen zijn en onze liefde geven waar liefde nodig is. Onze verdraagzaamheid brengen waar onverdraagzaamheid is. Misschien wat milder zijn in ons oordeel, waar soms het oordeel nog hard in is. En laten we daarin onszelf en onze kracht geloven. En ook in die van onze naasten. Met deze voornemens willen we de komende tijd weer ingaan, vastbesloten, moedig en liefdevol. Amen. Amen. Dan sluiten we nu dit samen zijn af. En ik hoop dat u nog een lied heeft. Ik heb ook erg genoten van de zangers en ook het meezingen weer gewoon lekker. Een goede dag gewenst allemaal. Ja. 54. Blijmoedig verder. Zo doen we dat. 54.